De Amsterdamse Bijlmermeer bestaat vandaag 50 jaar. In 1966 werd de eerste paal geslagen van de nieuwe woonwijk, waar lang een slecht imago aan kleefde. Sindsdien is er veel veranderd en veel bewoners denken er niet aan om te verhuizen. 39 jaar, 44 jaar en 46 jaar zelfs. Veel bewoners kwamen lang geleden en willen niet meer weg. Ik woon hier prettig. Ik voel me als een vis in het water. De woningen zijn heel groot, vrij. Ja, ik heb geen buur aan de overkant, geen buur aan de... Ik ben vrij in mijn huis. Het is nog steeds een ongelooflijk fijne wijk. Wanneer men met beide benen op de grond blijft, kan men niet voorbij gaan aan het feit dat in diezelfde stad duizenden krotwoningen staan die nauwelijks het woord woning waard zijn. Ja, daar wilden ze vanaf. Het moest nieuw, het moest anders. De Tweede Wereldoorlog was achter de rug, de wederopbouw was geslaagd. Ze wilden het compleet anders doen. Licht, lucht en ruimte. En dat moest deze Bijlmer worden. Bijlmermeer. Hoge flats met ruime woningen voor 100.000 nieuwe bewoners. Vooral uit Suriname. De Bijlmer ontwikkelt zich, maar raakt later, begin jaren 90, in verval. Hier kwamen heel veel verslaafden naartoe die hier ronddwaalden, die sliepen in de binnenstraten. En ja, de criminaliteit nam toe, er werd overal tegenaan geplast, gepoept, huizen werden gekraakt. Het werd er niet beter op. De Bijlmer verloedert en wordt dan ook nog eens ongelooflijk hard getroffen. Goedenavond. Rond 6:45 vanavond is een vrachttoestel, Boeing 747F van El Al, neergestort in de Bijlmermeer in Amsterdam. Dan zie je ook weer de kwetsbaarheid van een plek waar er veel mensen bij elkaar wonen. En dat heeft best wel een behoorlijke impact gehad. Toch raakten na de vliegramp veel bewoners meer betrokken bij hun buurt. Waar we al heel lang mee bezig zijn is zeg maar die anonimiteit weghalen. We zorgen dat de mensen elkaar kennen. Sociale cohesie, leuke activiteiten. Wonen houdt niet op bij de voordeur. Die moeten ook een leuke buurt hebben. Die mensen, als die buiten de Bijlmer vertellen dat ze uit de Bijlmer komen, dan wordt het altijd een beetje aan de Bijlmer. En zij denken juist van, nou ja, denk je dat maar lekker. Wij wonen hier hartstikke fijn.